Hallo en welkom. Je kijkt naar Functioneel Beheerder podcast. Mijn naam is Michiel Erasmus. Dit is mijn website. Waar ik vandaag over wil hebben is sprint retrospectief van Easy Lab for Kids. Dat heb ik afgelopen maand afgerond. Het is een videoclip van maximaal 120 seconden. Dus wil je weten hoe ik mijn sprint heb gedaan? Blijf kijken. Ja, dus je vraagt jezelf, wat is Easy Lab for Kids? Dit is Easy Lab for Kids. Dit is mijn ontwerp, door mezelf ontworpen bord. Kun je een robot aansturen, zoals dit ding. Daarmee stuur je hier aan, plak je hem hierop. Boven met de batterij. En dan heb je een robot. Dus ik leg hem even hier neer. Dus omdat ik graag ervaring van u wil krijgen, ook feedback van jullie, over hoe wij met z'n allen beter kunnen worden. Dus als ik beter word, wil ik ook ervaring met u delen, zodat we er allemaal... Mijn sprint goal voor deze was geweest, mijn sprint goal voor 2017-04, die volledig functionering. En dat was wat ik een visueel programmering stuk. En dat is volkomen gelukt. Klik hier voor een voorbeeld. Dan kunt u zien hoe dit eruit zag. En dat is helemaal gelukt. Het is helaas, op dit moment is dit een demo versie. Het is nog niet gereed voor eindgebruik, consumptie. Vervolgens wil ik het met u hebben over wat zijn de user stories. En ik ga ook met jullie praten over mijn succes. En ik ga het hebben over wat goed ging, wat kan beter. En eventuele opmerkingen. Dus blijf even kijken. Deze sprint had ik 27 punten voor mijn velocity gehad. Mijn belangrijkste user stories was om mijn frontend te maken. Dat is een JavaScript frontend, heb ik zelf geprogrammeerd. Daarnaast wou ik ook dit sleep programmeren, visueel programmeren. En dat is ook gelukt. Dat ga ik je zo meteen in een demo laten zien. En als volgende, het moet op Arduino en Raspberry Pi. Raspberry Pi moet mijn code draaien. En dat is allemaal gelukt. Ik heb 27 punten van mijn sprint afgerond. Ik heb mijn frontend gedaan. Je kan klik en sleep. Het is wel een testversie. Je draait in één klik op Arduino of je gebruikt een volgende muisklik en je draait hem op een Raspberry Pi. En wat ook is gebeurd, het was getest op gebruikers. En mensen vonden het hartstikke goed. Ze zijn er helemaal blij mee. En ik ben er ook blij mee. Was dat dit ding tegen mijn frontend aanpraten. En mijn frontend exporteert JavaScript code naar Node.js en ik kan het daar exporteren. Dat gaat helemaal goed. Wat ik beter kan doen in de komende sprint en wat ik goed heb gedaan in de afgelopen sprint was growth hacking. Ik was vaak bij dingen als Code Dojo. Ik heb netwerk, praat over mijn product en ik heb het geïntroduceerd. Ik heb er fysieke demo's gedaan en ik heb mezelf ingeschreven bij een startup hub in Den Haag. Dus dat zijn die dingen, want ik heb eigenlijk zonder growth hacking kan ik mijn product nooit kunnen verkopen. En bovendien moet ik het ook professioneel aanpakken, zodat mensen die mijn product gaan kopen of eventueel investeerders duidelijk kunnen zien wat ik doe, waarmee ik bezig ben en wanneer het klaar zal zijn. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Functioneel Beheerder podcast. Mijn naam is Michiel Erasmus. Klik hier op mijn site, dit is mijn website. Klik en zoek mij op of je kan me ook vinden op LinkedIn. Dat is ook hoe je mij kunt vinden. En laat een opmerking over mijn show.
Wat jy hiervan vind, is het goed, is het sleg, vind jy het helemaal niks, wees gewoon eerlik, dan wil ek het ook graag weten. Oké, doei!